leer. Op het gedicht van Khayyam. Wat is het schrijven? Khayyam? Ochtend. Wij wakker worden met een drinken voor roze drinken. Bijvoorbeeld wijn. من شیشه ناموننگ صبح است دمی بر می گل رنگ زدیم وین شیشه ناموننگ بر سنگ زدیم دست از عمل دراز خود باز کشیم در زلف نگار و دامن چنگ زدیم. Dat is heel levensse verhalen van dit gedicht. Niet denken over de achtergrond van de mensen ook zelf. Ook hoeft niet heel veel winst hebben. Nu, wij leven moet van die tijd mooi en netjes gebruiken. Dat betekent van die. Art Gallery, Kurish. Dus oké, Yusuf en Zulaikha. Die ook een romantische miniatuur opleert. Dat is geiten leren. Die geiten is speciaal voor die kunst van miniatuur. Dus ook Shirin Farhad. Dat is ook gaat over verhalen van Duizend en Nacht. Hallo, ik ben Said Qureshi. Ik ben geboren in Afghanistan, Kabul. 1958 en 1354 afgestudeerd in Kabul. Voor die tijd wij volgen de cursus van kunst, algemene kunst. En 1356 ik gekomen bij Iran en daar is ook nog beginnen met de schilderijen. In Teheran heb ik 3 jaar cursus voor mensen en meer dan 300 leerlingen gehad in Teheran. En allemaal sketch en tarahi. Sketch van schilderijen. Daarna heb ik begonnen met eigen werk, miniatuur, op leer. Geitenleer. Dat zijn speciale kunsten over de cultuur van Iran en Afghanistan en India. Die en romantische schilderijen gaat over gedichten, op sprookjes en daarna die gemaakt worden op leer, geitleren. Misschien laten zien, ook in Facebook van mij ook heel veel van die schilderijen nog gezet, dus heb ik. En ja, bijna 17 jaar ik geweest naar Iran en volgde die kunstschilderijen op leer. Daarna wij gekomen uit van Iran en Nederland. Mijn werk gaat over de gedichten van Hafiz en Khayyam en Sadi en Maulana ook. Ja, meestal met de naam van de schilderij miniatuur van mij was Khayyami. Khayyami schilderijen. Dat is speciaal, mensen kennen die. Heel veel beroemd in Iran. De schilderij gaat over verhalen van Leila Majnun. Van die schilderijen, dat is speciaal schilderij in Iran wordt gemaakt. Dat is speciaal materialen, speciale verven, dat is niet gewoon. Dat zijn met alcohol. Ik heb gebruikt die tijd. Er is geen genoeg ruimte voor schilderijen. Daarom onder de zolder ik heb gewerkt hier. En
nu, mijn kinderen is weg, een beetje ruimte lekker krijgen. Anders, mijn zoon was hier, mijn andere dochter is beneden en geen ruimte te hebben. En nu gelukkig heb ik een beetje genoeg ruimte. Omar Khayyam. Omar Khayyam.